Hallo jongens, welkom. Jongens, welkom. Welkom bij weer een nieuwe video. Welkom bij de livestream. Dit is, by the way, dit is geen pyjama, oké jongens? Dit is geen pyjama. Ik wil het even duidelijk zeggen. Oh ja, en ik ben naar de kappenwest. Dat is echt verhoren. Ik ben naar de kappenwest. Dus nou, heb ik peers aan de bovenkant en ben ik gries aan de onderkant. Want ik weer al het. Maar, bij gaan het weer lekker Roblox spelen, want daar ben we zo goed in. En dat zien we wel maar dan. Het linkje zit in de chat. Dus jongens, wij gaan maar het eerste speeltje bezig. En het eerste speeltje is, komt-ie. Oh, wacht, ik mag er meer maar de microfoon belegen. Sorry. Wacht. Dat ben je een boer. Jongens, wij gaan als eerste spelen Pepper's Playhouse. Ik dacht, ik ga zien wat het is. Ja, we gaan zien wat het is. En hopelijk is het leuk. En ja, hopelijk is het net een beetje raar. Het is stil een tapje horror. De muziek is wel lekker. De muziek is wel... De rules. No meanies. Dat mag net gemeen wezen, jongens. Dan mag veilig werken. Don't... Oh, jongens. Dit is Vietnam. Jongens. Jongens. Ik ken alvast het opnameknopje, jongen. Hey, jongens. Welkom bij mijn video. Het eerste... Ik zou zeggen, jongens, welkom bij de video. Leuk dat je me binnen. Het eerste wat wij gaan spelen is... Dit is een... Wat wie het nou?
Pepper, dit heet Pepper's Playhouse. En, weet je hoe ik het weet? Omdat, ja, omdat ik het gewoon weet. Maar wij gaan lekker verder, jongens. Wij gaan verder. Wij gaan terug. Het ziet er nou al een beetje raar uit, maar de muziek... Jongens, de muziek is geweldig. Hello, I'm Pepper. Welkom in my playhouse. Where am I? Waar ben ik? Aren't you silly? I already told you, you're at my playhouse. Ja, waar is de exit dan? Huh? Waar kijk ik eruit? Exit here. You'll be having fun forever and ever here. Oh, Oké. Oké. Ik zit dus vast. Ik zit vast in een playhouse. Jongens, even stiekem, heel stiekem, ben ik nog steeds size. Dus let maar lekker in de ballenbak spelen. Oh, dit is wel echt een teleurstelling. Goeiedag, hoi Gerwin. What up Gerwin? Gerwin, ik gezellig maar man. Linkje zit in de chat. Ik ben stiekem nog size hier. Kijk hier nog heen. Ik keer nog heger. Ik heb boatje jongens. Want ik ben size. En ik ken heel goed boatje. Oh nee. Oh, dit is Gliesbaan. Oh. Ik ken helaas net. Oh, dan is maar gezellig mooisje. Dat is echt leuk. Gezellig mooi praten. Menu. We hebben vanillekekjes jongens. We hebben cupcakes. We hebben koekjes. We hebben flies. En we hebben egen. Dat is net heel fijn. Maar dankjewel. Dankjewel. Tja. Pizza. Waarom stukje is zo droevig? Ik ben op vakantie. Ah, we zijn best op vakantie. Hier is het flies. Dit is net heel fijn. Ik heb een keer hierin. Wat zei hij? I'm Macy. I cook yummy meals. Oké, wat doe je cook? Wat was het? Oh, sorry, cookie capsic, you name it. België. Bist in België? Wat is dit nou weg, Erwin? Oh, where are you baked good from? Never mind that, sugar. Just enjoy the food and have fun. How's A doing? How's A doing? Does A like you? Of course he does, and I like him too. We're two peas in the pot. Nice. Fun. Hij zei het fun. We gaan naar fun. Ik wil naar fun. Is het fun? Yes! Fun! Jongens. Fun! My flies op groen. Het is net heel erg fun. I'm kind. You can't talk. Oké. Dankjewel. Dit is we zijn hier nou met tomatensap, maar het is net de bedoeling. En ik ben boeten! Yeah! Even een soort van boeten. Je kan dit een video wordt dit noemen. Iemand is op vakantie zat te kijken. Ik doe er 2 weken op vakantie. Dan ben ik helaas voor 2 weken even gestreamd. Want ja, ik ben op vakantie. Maar, is iemand nou begraven in de zon? Iemand is begraven in de zon. Het is net mijn bedoeling dat er iemand is begraven in de zon. Ik kan wel vol zwemmen. Kan ik zwemmen? Ja! Ik kan zwemmen. Yes. Oké. We gaan verder. We kunnen verder. Nice. Ik zit volgens mij hier echt in vast. Yes! Feestje! Feestje! Wat zei hij? Hello there! General Konami! Hij is wel cute. You're cute! Bedankt, humans are strange. Thanks! Thanks! Ik zeg dat het schattig pis en dan zou dat ik raar ben. Oh, oké. Nee, ik geef wel voort. Ik geef wel voort. Doei. Wat gebeurt als ik hier deze stoel ga zitten? Er gebeurt letterlijk helemaal niks. Ik dacht dat ik op een stoel zit, midden in de ruimte, sowieso. Maar er gebeurt letterlijk helemaal niks. Oké, dan net, hè? Ken ik King spultjes spelen? Ik ken het niet spultjes spelen. Ik ken het niet ergens op klikken. Disgusting. Dat is disgusting. Gevat. Gevat. Ik ken hem heeg en ik ken hem eigen daar. Oh, ik geef wel naar de eigen. Ik weet niet waarom zo eigen als... Oké, nee, ik geef wel je voort. Ik geef je wel voort. Ik geef je net bij.
Ja, hier is blauw. Yes. Hier is leuk. Ik kan een keer echt ronddoor. Ik kan net ronddoor. Ik moet nog weer op een jouw oogdruppel in. Oeh. Oeh, Gavin. Oeh. Ik mag net ronddoor. Ik mag net ronddoor. Are you lost? Wel ben ik hier aanbeland. Het is net de bedoeling dat ik in een hele plan. Nee. Nee. Dit is net de... Waarom... Oh, ik heb wel wat door. Waar ben ik? Oh. You found the Dashkin room. Who are you? I am Vincent, creator of Peppers and the Friends. Oké. Kijk, King Kong. Ik ken King Kong wel. King Kong is die aap. Dat is de aap. Dit is, dit zit er, Jongens, we gaan naar de wc. Ik moet poepen. Oh, nee, heb ik geen zin in. Oké. Kan ik hier onder trouw? Nee, dit is gewoon alle je kamers. Eigenlijk. En dan was er heen. Hey, wie ben je weer? Wie ben je weer? Oh, dan ga ik hierheen. Bestond sinds 1933. Oeh. Ken je hier de kast in? Ik ken de kast in. Ik ken de kast in. Dit is echt... kan ik hier doorheen vallen? Ik vertrouw het net. Nou, wie wil te vertrouwen dus. Yes! Springkussen! Springkussen! Yes! Springkussen! Waarom liep ik dit op zo'n leefspeeltje? En hoe verder ik in de game ga, hoe minder het wordt. Dit is net de bedoeling van het kindvriendelijk wezen. Ik dacht, dit is gewoon een leuk speeltje. Weer zo'n playground. Wist wel? Ben. Gewoon leuk. Maar het wordt gewoon eng maken. Dat is toch niet leuk? Ik wil gewoon leuk in een ballenbak spelen, wist hoor. Kijk eens hier. Oh, ik kreeg nog in de keuken. Koek ik nog in. Hallo keuken. Hey fan. Hallo fan. Ik ben een hele rare... Peppy's Playground. Ben ik aan het spelen. It's okay. Ben je in de keuken? Ik ken... Oh nee, ik ken... Lekker flies, man. Op make it stop. Thanks. Nee, ik wil net op de... Ik weet net waarom ik... Het ziet eruit als zo'n kindvriendelijk speeltje, jongens. Het ziet er zo uit als een kindvriendelijk speeltje. Doe ik dit. En dan is dit. Ik ken wel een grappig spel. 100 Ways to Die. Ja, maar dat is net kindvriendelijk, Gavin. Wacht, ik ga weer eens terug naar die... Nou ben ik heel erg benijd, hè. Waar ik dan uitkom. Zie je, dan weer bij die kat. Dan weer bij die stoel. Bij de mooie stoel. Give me shin. Dan ben we heen gaan. Dan moet ik hierheen. Yes. En hier verhoor het. Net de muziek dus. Oké. Dit is nog net zo... Oké, de jekke is dus net bij verder. Volgens mij hebben we al heel dit gebouw al bijna de show. Maar het heeft gewoon echt geen exit. Are you lost? Nee. Dit is de kelder? Kan ik hierheen? Nee, ik kan niet hierheen. Nee, is dit alles? Dit is alles. Oké. Jongens. Waar is playground voor showen? Wij gaan naar een ander speeltje. Dit speeltje. Ik weet het wel. Is het friet patat of aardappelstokjes? Aardappelstaafjes. Aardappelstaafjes. Het is aardappelstaafjes. Aardappelstaafjes. Maar jongens. Wij gamen. Nee, gamet wel. En wat wij heel lang net hebben spelen. Ik wil wel even een slokje drinken. Oh ja, jongens. Dit is geen pyjama. Het liekt als een pyjama. Het is geen pyjama. Oké, dank je. Maar wij gaan naar het volgende speeltje. En dat is
Escape the Castle Robloxia. We hadden een kasteel uit een kasteel ontsnappen. Dat is dus het hele ding. Uit een kasteel ontsnappen. En als dat niet lukt, dan weet ik niet wat er gaat gebeuren. Dat weet ik niet. Maar we gaan zin. Oh. Ik drinken. Hij is aan het laden. Maar is het laden? Shit loading. Dat is wel echt een eng spookje. Maar die wife gloeit een beetje harder. Wauw, wat ziet er mooi uit. Yes, Fan is er weer. Hallo Fan. Ik ben net waarom sampig koekje? Waarom Fan? Waarom? Nee. Oh. Yes. En nou? Wat ik gewoon Ik wist het. Ik wist dat dat zou vallen. Ik wist het. Ik ga de key nemen en we gaan heel goed parcouren. Kunnen we dit dan? Kunnen we dit net hier maatje? Nee, we kunnen dit net hier maatje. Oké, jongen, wij gaan het kasteel. Gaan wij. Kon dat nou zakje? Oh, dat liep me zo. We gaan kasteel. Ik ga even douchen. Ik ga lekker douchen, Gerwin. Ik ga lekker douchen. Dat jet er echt bij. Oeh. Nee! Nee, waarom? Nee, ik moet in tornado modus. Daar heb ik zin in. En spring. Yes, dat is hem. En spring. Jongens, de die helpt. Yes. Daar gewoon fan. Shit, dit is mijn trucje. Gewoon aan de zijkant. En dan even wachten. En dan nou gaan. Yeah! Ik ben goed. We wachten op sampig koekje. Waarom? Nee, waarom? Oké, ik dacht waarom als hij me omvalt. How dare you? Wat nou met DM games, hè? Wat nou, how dare you? Wat nou, how dare you? Secret key. Nee, ik ben... Nou is mijn secret key voor het. Oh, mijn secret key is er weer. Yeah! Oh. Waar is Fan nou heen? En Fan is voor je vierde gang zonder mij. Mijn haar zit onder het chloor. Oh. Ik weet er alles van. Ik werk nog eens in een zwembad. Pff. Lekker man. Begin omheen. How dare you? That's what I ask. Ja, weet ik hè. Ja, ik weet ik hè. Ik weet net wat was bedoeld met how dare you. Maar wat? Goedenavond Dieke. Hallo Milan. Hallo Milan. Oh, ik dacht ik zei iemand liet vallen. Maar dat weet je net zo. Dat was niet zo. Nee. Haha, lekker funny. We gaan verder, jongens. Wij gaan verder. In het speeltje. Ik weet dus net... Oh, ik heb Fan achterlitten volgens mij. Zie je? Ik heb Fan achterlitten. Hé, ik Fan nou achterlitten. Ik heb Fan achterlitten. Hoe gaat ie? Het gaat lekker. How are you? Oh. Maar mij gaat lekker. Maar mij gaat lekker, damn games. Maar mij gaat heel lekker. Ik heb Fan... Nee! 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 Ik heb Fan achterlitten. Fan, ik heb die achterlitten. Sorry. Sorry, hoe gaat ie? Het gaat lekker. Oh. Wij gaan. Easy peasy lemon squeeze. Haha, lekker voor die. Nee! Nee, daar hier ik nog geen zin in. Nee! Nee! Ik ben om te snappen, dan laat mij maar rust, please. Thanks. Oké, jongens, je moet er heel voorzichtig bij wezen. Spring. Maar zo'n ding was altijd springen. Neem maar van mij, jongen. Springen. Dat is het beste wat ik is dan. Maar deze hele fucking situatie. Springen. Ik heb wel een mooi crownsie op, jongens. Die wie gratis. Was ik gratis? Hallo. Sup.
Nou ben je bewusteloos. Lekker funny. Gewoon skuld. Moet je maar net gevangen horen, hè? Vetpeps. Was nog een keer. Verzint een naam voor een YouTube kanaal en noemt hem Vetpeps. Vetpeps. Dan noemt ze hem Vetpeps. Ja, daar hebben we Fan weer! Hallo Fan! Yes! Woo! Ja! Oké. Fan is er weer. Ik heb Fan helaas dus net achterlitten. Maar ik hier weer... Ja, ik moet hier gewoon weer in springen. En als het onrek is, dan kies naar beneden. En dat willen we niet. Dat willen we niet. Ik ben wel echt... Je sure dat ik echt vet goed ben in parcouren. Want ja, je hebt mij shown hoe ik altijd in de stress moest parcouren. En... Kijk daar. En ik kijk daar. En dan... Oké, nee. Ik heb niks te season om in parcours skills, jongens, meer. Ik heb niks meer te season om in parcours skills. Ik heb nog steeds een secret key wel bij volk naar mij op hetzelfde plakje. Nee, dit is net de bedoeling. Dit is gewoon net de bedoeling, oké? Nee, Fan. Nee, de meest net lights Fan. Fan. Nee, ik vind het heel onaardig als nou wel meer laken. Sure, ik ben er nou voorbij. Sure. En trap omheen. Nee, Fan, de meest net op mijn lights. Nee. Nee, Fan. Dit is net lief. Yeah! Yeah! En nou, woep! Bij Fan die op mij wacht. Hoi Fan. En nou, hierin. En naar beneden. We gaan naar beneden. We gaan de secret tunnel in of zo. Ik heb geen idee. We moeten ontsnappen. Ik geef hem daar in een bootje. Yeah! Samen met Fan in een bootje. Wie bestuurt het? Wie bestuurt het bootje, Fan? Nee, ik... Fan, bestel ik Dagon? Nee, Fan is volgens mij net Dagon, hè? Fan? Nee, hè? Fan is net Dagon. Fan is gewoon net Dagon en ik wil... Dit is heel oneerlijk. Dit noemt ze echt zo oneerlijk, eigenlijk. Oei! Nou, laat ik eruit springen! Ik heb hem helpen. Nee! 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 Goed zo. Ik heb echt medelijden met mijn buren. We gaan maar de elevator. Even... Nee, ik ga omheen. Ik ga omheen. Ik weet dat wij weer gaan, maar we gaan omheen. Ik ga omheen. Oh, ik vloei, zeg je dat? Ik kom vliegen. Wee! Ja, nog een keer. Fan! Thanks! Tradai, Kom ik verkeerd? Nee! Iemand die drukte... Fan, waarom? Nee, ik ben letterlijk bijna bij het einde, Fan. Waarom? Waarom moest er dat doen? Fan! Nee! Nee. Waarom? Waarom, Fan? Nee, dit vind ik net kin. Dat vind ik gewoon net kin. Fan! Nee! Dat ook zo... Hey Fan, ik vind het heel leuk om met die Roblox video's en alles te doen. Elke week, hè. Dat is elke week een leuk beest. Vind ik heel leuk. Nee, dan ben ik wij hier. Ben ik wij. Oké.
Sven, ik mag net meer op die zeuren. Ik vind dat ik nou net meer op die maar zeuren, want ik get een mis. Ik get alles je mis. Want ik op nee! Waarom? Oké. Waarom schrik ik de hele tijd van? Wat we net zo'n in het hoekje hier ergens en hoe vaak ik ben vallen in een parcoursmeter dan. Wat Sven, doe het even. Hoe vaak ben ik vallen in een parcoursmeter? Dit is perfect. Dit is het meest bevallen op een parcours volgens mij. Het is een elevator. Oh, we moeten wachten en dan... Nee, we moeten wachten, Fan. We moeten wachten. Net de hele tijd erop. Nee, Fan. Nee, dat was wachten. Chef, Fan of vals. Dat is net handig. Shisado is dat. Fan! Ja, dan kijk ik partij dan, doei. Oh, ik schuld. Maar ik denk die partij die Stim Kiet. Hoe moet ik nou weer opkomen? Ik heb geen idee. Nee! Nee! Ik get mis! Hoe moeten we dit ooit van? Hoe Roblox zit dat we dit een keer doen? Ik ben net zo goed in parcouren. Oh, sa. Sure. Ik snap het. Ik snap het. Ik snap hem. Ik ben even weer blond bezig. Ik ben nou half PS, dat maakt het helemaal niks uit. Soms ben ik gewoon een beetje blond bezig. Waar is dan de uitgang? Oh, daar. Ja, we... Poep! Tik. Ik doe fan gewoon. Nee, dan komt het goed. Net onder treden. Dat mij net. Nee. Doei. Haha. Yeah. Ben we er bijna? Nee, we zijn er nog steeds net. Kom ik hier op een boordje? Oh, op een hinder. Ik ga weer heen. Oh ja, hinderjumps. Yeah. We zijn bijna vrij, denk ik. Hoop ik. Ik hoop dat we bijna vrij ben nou. Nee. Dit wil echt mooi op een hinder zijn, jongens. Ik vind het echt prachtig zo op het hinder. Ben ik weer, hoor. Hij is lekker doucht. Hij is lekker doucht. Wat even wachten. Even wachten. Thanks. Thanks. Nee. Nee. We gaan ervoor. Nee. Ja. Lekker bezig. We gaan weer... Oké, gelukkig het gaan weer lekker doucht. Hoi soldaat. Doei. Ja, nou geef het tegelijk. Goed zo, fan. Thanks. One, geef het omhoog. Ik heb geen idee. Ben ik weer... Oh, weer. Tap. Uh-oh. Haha, de eerste. De tweede. En de derde. Huppakee. Up. Tegen fan. Het gloor is uit mijn haar. Goed zo. Gelukkig. Ik werk erbij in een zwembad, Gerwin. Voordat ze dat wist. Jongens, ik werk nog in het zwembad. Oh. Maar de gloor daar is net zo heftig. Wat ik nou hierin omheen? Dat is de draak. Maar ik kan omheen. Zie je, dit is gewoon wacht, zie. Op de draak. Wacht je op de draakje en dan... Ik ben goed bezig, jongens. Jongens, wat krijg ik van je wat ik dit helly in één keer? Ik wil je maar abonneren hier op het kanaal. Want anders vind ik het net eerlijk. Ik doe dit voor Jim, jongens. Ik doe dit speciaal voor Jim. Ben ik nog wachten? Nee, ik kan gewoon terug rennen. Ja, ik kan terug rennen. Oh.
Hoe wil ze dat ik dit keer win dan? Ik heb wat. Doei. Ik negeer ze gewoon alweer. Nee. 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 Yes. Oh. Speedrun. Dat wie echt gewoon speedrunnen. Dat wie echt gewoon echt speedrunnen. Zeg me speedrun. Ik vond het echt knap dat wie me speedrun. Ik weet niet bij Fan is. Fan is nog steeds achter mij volgens mij. Ja, ik ben alweer. Hoi. Doei. Ik ga omheen. We gaan omheen. En we gaan dit parcours hellen. Wat is dat voor gloedjes? Oh, dat. Ik dacht, wat is dit? Zo, zadel we dat, heb ik hij. Het kan zijn dat ik later met mijn andere account zit te kijken, want mijn telefoon is bijna leeg. Oh. Die telefoon is zeker wel eens leeg. Maar daar hebben we een oplader voor. Defeat all the enemies by jumping on their head. Oké. Die gaan we. Give. Ik ben daar. Nou. Ik ben daar. Yes. Yes. Ik jump op ze. Oh. Ik ben nou al daar. Thanks. Ik ben alweer daar. Ik moet nog 4 verslaan, jongens. Nog 4. Nog 4 verslaan. Yes! Woe! En nou, wat ga ik hellen? Ik heb geen idee. Wat ga ik hellen? Oh, de secret key! Yes! De secret key is erg vernodig. Wat krijg ik nou? Secret badge award! Yeah! Ik heb een badge gekregen, jongens. De secret badge award. Wij gaan nou heen. We zijn bij het einde. We zijn bij het einde. Disco. Jongens. Wij gaan doorzien nou hierom. Yeah! We hebben hem hellen. Woe! Nou wacht je op Fan. Want Fan die mag nog 20 personen verslaan. Ik ben wel echt... Nou, echt goed. Ja, daar is Fan. Yeah! Oh, oké. Wat is dit dan? Nee, ik ben een papa's pizzeria. Jongens, wij zijn clear, maar dit speeltje. Wacht, ik wil even een slokje drinken. Wij gaan naar het volgende speeltje, jongens. En voor alle nostalgische meisken. Hier staat vroeger... Hier staat op een cd. Hier staat Theme Park Tycoon. Volgens mij heb ik dat dan wel volgens mij. Wacht, dit is wel leuk om te laten zien. Dit is wel leuk om te laten zien. Dit is wel... Heb ik die map? Ja, ik heb die map. Ik heb hier een hele map. Kan ik meedoen? Ja, Milan, met linkje in een ding. Had ik speeltje spelen. Fun fact, Ronald heeft je geduet op TikTok. Nou. Ik heb geen idee. Maar dit is wel een leuk idee. Ik denk, dit zijn allereerste cd's. Maar alle speeltjes. Ik heb je poebeer cd. Shayere! Theme Park World! En we hebben een poebeer. Maar dan maak ik zoiets. Theme Park. Theme Park. Nee, dit is Theme Park World. Theme Park World. En dan heb ik nog. Dit is mijn favoriete game. Dit. 102 donaties. Helaas is het net op Steam en Helly. En dan kan ik het net meer spelen op deze computer. Want de computer is yesterday. Ik heb Bugs Bunny. En Tijgertje. Deze game is echt... Goeie game. Ik heb deze. Magic Artist. Mickey Mouse. Wat heb ik nog meer? K3. Dit is een K3. Kies het shit. Dit is een K3 speeltje. Wat heb ik? Ik heb Teletubbies. Teletubbies game. Een Teletubbies game. Ja, dat weet het eigenlijk wel. Dus hierin zitten alle speeltjes. Maar, ja. Maar joh, speeltjes spelen. Wat wij nou gaan is pararampampam. Theme Park Tycoon. En wij maken het. Maken wij het
chill park. Want we chillen in het park. Gis mij. Ja, oké, ja. Maar, kijk, dat is mooi. Dat vind ik nou mooi, hè. Ja, maar we kunnen even resume. Maar we gaan een nieuwe... We gaan een night game. Nee, we skippen de tutorial. Confirm. Wij nemen het park. Ik wil het park verhoren. Hier. Ik wil... Nee, Nee, dit gaat al helemaal mis. Yes. Oké. Ik wil settings. Ik wil... Nou, Jere. Parkname, jongens. Het is het chillpark. Het is het chillpark. Confirm. Het chill werd letterlijk gecensoreerd. Chill werd gecensoreerd. Nee, dit vind ik net ken. Dit vind ik net ken. Dit vind ik net ken. Ik vind dit net ken. Chill werd gewoon gecensoreerd. Chill werden dat dan check net met het checkpark hier. Het checkpark. Speciaal voor Reinoud. Het checkpark. Hier, confirm. Nee, dat werd echt gecensoreerd. Het werd echt gecensoreerd. Het werd gecensoreerd. Het checkpark, kijk. Het checkpark werd gewoon gecensoreerd. Wat is dit? Wacht even, had ik het oracle. Het checkpark, confirm. Had ik het oracle schreeuw. Dan werd het helemaal gecensoreerd. Wat? Ik ben het hier nepmanjes. Ik denk... ik noem het dan het snackpark, want ik ben een snack. Confirm. Dat wordt echt censoreerd! Roblox? We noemen het dan hoe noemen we het? Ik heb het gevolgd op TikTok. Nice. Hoe noemen we het? Hoe noemen we het park nou? We noemen het speciaal naar fan. Het fanpark. Confirm. Nee, dat wordt echt al het wordt censureerd. Ik noem wel het smackpark. Maar het smack dan wel? Nee, dat wordt ik helemaal censureerd. Ik noem hem een smack dan. Smack. We noemen het... we noemen dit... het YouTube. Nee, zo. Het YouTube. YouTube. Confirm. Dat wordt waarom... Het wordt gewoon de hele tijd censureerd. Het wordt gewoon de hele tijd censureerd. Wat is dit? Dit is gewoon het waterpurk. Het waterpurk. Dat wordt access. Het tree park. Als dat net wordt censureerd, dan vind ik het echt... dat wordt... Het Cookie Park. Pakt hij hem dan wel, het Cookie Park? Het Cookie Park. Yes! Eindelijk een wat mooi! Oké. Nee. Dit is wat we doen als eerst. Dit hele lelijke dingetje hier, gaan we destroyen. Hier, alles gaan we hier destroyen. Dit gaan we destroyen. Dit gaan we allemaal destroyen. Ja, logisch hè. In het park is toch een cracky jip met nose is al te zeuren dat het genieten is. Het is maar pech gewoon. Zo, nou ben ik een meisje. Wij gaan. Oeh, die gloed. Kijk mijn park. Ja. Fan, ik moet eerst mijn eigen park. Maar ik maar bezig, oké? En dan komt het aan. Zie mijn park. Nee, fan, ik ben maar met ons bezig. Oké, jongens, wij beginnen met een base. Wij beginnen met de voorkant van het park. Sa. Als we dit nou door, eerst gewoon sa. En we moeten sowieso bankjes. Weet je waarom bankjes? Meesten willen zitten. Want meesten ben lui. En wanneer dus de eerste... kan je wel helpen? Nee, ik snap dit spotje wel, oké?
Oké, jongens, wij zitten de theekopjes. Jere. En dan boom. En dan boom. En dan doen wij... Nog net hier niet. Dan matten wij dan matten wij... Het is echt heel interessant, jongens. De Q-path. Jongens. En nou... in de Q-park open. Eerste... Deze is de teacups bin open, jongens. Wat heb ik nou? Een daily bonus. Ik heb een daily bonus, jongens. Nice. Hoi. Ja, dit is mooi. Yes. Meestal vind mijn park nou al mooi. Yes. Oké, ik moet even iets qua light hè. Light hè. Wat is mooi? Wat is leuk? Een torch? Nee, geen torch. Geen torch. Nee, deze dingetjes ben wel leuk, toch? Ben deze dingetjes leuk? Of ben ik nou echt weer boring van het waan? We doen gewoon lekkere sokkenlights. Nou, we doen gewoon... Je mag net zeuren. Hier, lachjes. Kabam. Hier, het eerste lachje. En dan hier, kabam als inkomst. Wauw, dit wordt wel echt zo mooi, jongens. Het mooie dingpark. Maar... Viert een park net. Een park het echt hacken. Een park het hacken nodig. Wat is nog meer mooi? Ja, metal. Prachtig dit nou al. Ja, yes. En we doen is twaalfde ride. Heb ik daar yield voor? Ik heb yield voor een twaalfde ride. Wij doen de carousel. De nice. Want, why not? De carousel de nice. En dan hier stelden wij de... Nou, hier dan de uitgang. Sa. Yes. En dan gaan wij... Q-path. Concrete. Poef, poef. En dan poef. Nou, jongens. Als dit net mooi is... Wacht, ik wil wel een oren kleur. Ik wil wel een mooie kleur. Weet je wel? Dat de mooie... Oh nee, de hinders die moeten wel bruin worden. Blauwe. Nou, dat is reed. Maar PS. Nee, dat is net mooi. Maar wiet. Ja! Wiet. En we hebben wiet. Yes. En hier is zwart. Wauw. Begin open, jongens. Wauw. Het is nou al asymmetrisch, jongens. Mijn park is nou al asymmetrisch. Maar bij een park... Je hebt echt biem. Machine. Machine. Wauw. Wauw. Maar... Ik ben iets vergeten. Weet je wat echt bij een park hebt, jongens? Fretten. Fretten. Bij een park je het fretten. En we gaan hier een... in de bosjes gaan we hier een ice cream. Maar, weet je wat er echt gebeurt? Als mensen... Weet je nou? Als mensen... maar eten? Shit, die gaat troep, maatje. Shit, ik get al direct eens een troep, maatje. En dan moet ik het weer oproemen. Dan mag ik het weer oproemen. Nou jongens. Welkom bij het begin van mijn mooie parkje. Het Koekiepark, want Ordenam mocht net. Zie je hoe mooi dit er al uitziet, jongens. Wauw. Wauw. Weet je wat er dan door? Dan pakken we die. Want die wat echt lacht. Want dan mag wel lachen hebben voor 's nachts. Want ons is net handig, weet je wel. Ons kunnen meestal in het shin. En weet je wat wij doen? We doen hier een hele lijn. Zo. Want meestal, die moeten wel shin van oké. Met al je rides, maar waar kunnen wij nog meer in? Nou, wij gaan als eerste... Wat kunnen wij voor ride dan? We hebben Thief. Een observation tower. Ja, perfect. Zullen we hem dan direct nice zetten? Of, ik zet hem hier deel. En dan zet ik hier deze deel. En dan hier de uitgang. En dan doen we Q. Nee, wacht even. Een picker. Want dit is heel makkelijk als je een picker pakst. Dan hoeft ze hem net speciaal. Zo. En dan pakken we de BM'kus. Machine.
Wauw! Jongens. Wauw. Dit wordt al zo mooi. Zo mooi green, ekkel. Het parkje wordt al mooi green. Dit is toch prachtig, jongens. Dit noemen ze toch mooi. Dit noemen ze toch prachtig. Oké, hier gaan we open. Wat denken meesten je van dat? I'm excited, yes. Ik voor de teacups. Why are you looking at me? Ja, weet ik hè. Dat is extremely cheap. Hij is tot 10 euro als er niet is. Yes, 12 euro. Succes. Shit, nou geen meesten ik al hierin. Dan geen meesten hierin. Wauw. Shit. Ik ga al vet goed. Maar mijn inkomsten. Maar wist wat ik hier bij weer bad seats. Meesten moeten nog wel kunnen zitten, wist wel. Oors keer meesten zeuren van, ja, maar nou kan je net zitten. Nou kun je hem zitten en is hier letterlijk een prullenbak en hier is een prullenbak. Master Shin. En je wagen troept hem uit in mijn park. Je wagen het, oké? Je wagen troept hem uit in mijn park. Maar om het park net is echt een beetje strak te houden, weet je wel. Maar zo overal een beetje hekjes plaatsen. Want als dat net doet, dan je meestal overal nergens insneuvelen. Dat was net. Dat was je net in een park. Meestal overal ingesneuvelen. Als je daar is een prullenbak. Oh, oh ja, wacht. Als je in een park bent, dan heb ik een wc nodig. Wat nou best om een wc naast een attractie te zetten. En dan was er echt nog eens 10 euro voor betalen. Ik ben goed hier, jongens. Ik ben echt prachtig. De mooie ingang al, sa. Wauw. Wauw. Is jou een fan en zou jou in je park niet in een like? Wat is dit? Dit is al het mooiste park was ooit eens, jongen, toch? Toch het mooiste park. Oké, wat vinden ze van de optie deze jouw? Is extremely cheap. You cheap? Nou, dan maak ik hem wat duurder. Park entrance. Hier, 20 euro. Bam. 20 euro in het Lies Park te komen, jongens. Dus stel als... Nee, ik moet bijna steeds Duinenzaten. Maar Duinenzaten is... Duinenzaten, als dit yes, ik kom les. Nee, ik heb het. Ik kom nog een keer bij die langs. Dit is van fan. Lekker fan. Lekker bezig. Maar wacht je op mijn yield. Want als ik meer yield heb, hoe meer attracties ik kan plaatsen, jongens. Kunnen we wel weer een attractie plaatsen? Intense Rides. De Space Rings. Zullen we een Space Ring Del zetten? Del smieten. Bedoel je door we de Space Rings. Zo, boom. En de ding gewoon nice. En dan pakken we de picker. En dan pakken we die. En dan is tik tik. Sa. De Space Rings. En hij is iepen. En hij is 1 euro duurder dan dat ik hem Del zetten. Shit, jongens. Wauw. Wauw. Nou, ik meestal nog meer in attracties. Die is niet van mij. Oh, die is net van die. Oh, sorry fan. Dat ben ik net mijn bedoeling. Met mijn bedoeling om die... Misschien over achtbaan. Eigenlijk moeten wij een achtbaan bouwen, maar ik heb net zo volle yield. Ik heb net zo volle yield om een ding te maken. Ik dacht, jongens, ik wil een gezellige pretpark was je te... Oh, maatje. Want wie wil net in een pretpark? Maar, waarom had de meesten... Jongens, waarom had hij hem nou weer daar troep maatje? Waarom had hij hem hier nou weer troep maatje? Dit is net de bedoeling dat je hem hier troep maatje, oké? Ik heb daar letterlijk... Als hij een paar stapjes jiddels is een prullenbak. Maar nee, hè, meesten snappen dat net. Het is, nee, dat net, hè? Even een slokje drinken. Meestal ben ik wel echt heel blij maar die theekopjes. Maar de theekopjes. Kun ik nog meer attracties plaatsen? Intense Rides. De Twister. Ja, de Twister. De Drop Tower. Ja. Nee jongens, we moeten wachten op... Nee, wacht. Ik in de stals. Is dat wij door?
Dan heb ik heel vaak in een attractieparken. Dat is een hele rij het delzettend voor kraampjes. Dus wat wij gaan doen nou, is ding zetten voor kraampjes. Want, why not? Het is wel een beetje donker in mijn parkje. Maar dat maakt niks uit, want er is wel lacht. Dus ze mag net zeuren. Ze mag net zeuren. Kijk, Sjen, dan komen we hier, hè. Komen dan de stals. En dan denk ik wel, omdat je gaten tussen. Nou, zal ik die even vertellen? Dan geven we nou path, en dan geven we nou seats, en dan geven we nou tables, en dan... Shit. Jongens, ik ben zo goed hierin. Maar, straks hebben we wel wat troep, maar dan maakt het helemaal niks uit. Doen we die, patatsie ernaast. Oh nee, ik 2 patatsies, dat is de bedoeling. Ik wil net 2 patatsies. De hot drinks, want ja, iedereen wil koffie, hè, altijd in een pretpark op een of andere manier. En King Burgers? Nee. En dan maak ik even wacht hier. Wat hebben we wacht hier op mijn yield, jongens? Maar je kunt er nou wel hele leuke bjemkes naar zetten, want dat is gezellig. Maar bjemkes. Maar Sjen, hoe leuk dit is. Het is gewoon de food corner. Weet je wel? De food corner. Kom hier een lachie, hier een lachie, hier een lachie. Hier een lachie en hier een lachie. Er moeten wel lachjes, want ons... en natuurlijk het belangrijkste, trashcans. Want als je een trashcans hebt, dan wordt je meestal overal wat troep. En hebben we de zin in? Nee. We hebben geen zin in dat meestal ongenodigd troep gemaakt zijn in mijn park. Want ik had het park net zien, oké? Ik ga het park net zien. Maar ja. Op zich. Meestal vind je leuk. Zit eens in. Wauw. Misschien jongens. Wauw. Mijn stem. Ik ga naar de meid. Are too expensive hier, mag ik het zien van, alsjeblieft. Tot, niemand die denkt om patat, wat sneu. Wat sneu. Hier, 8 euro voor een pizza. Was nou wel pizza kippie? Was het... Oh, ik heb daar bezoekers, ja. Yeah. Lekker natuur. Yes, iemand dat mijn park liked. Dankjewel, fan. Thanks. Jongens, dit is toch prachtig, zo. Dit is toch mooi. Dit is toch mooi. Ik wacht op mijn yield, maar dat maakt het helemaal niks uit. Ik wacht op mijn yield. Terwijl, yes! Nog iemand het liked het cookiepark. Yes! Ik ben er trots. Ik heb hem ook even geliked. Yes, thanks Milan. Mooi, dankjewel fan. Fan apprecieert mijn park. Ik ben gewoon tweede like. Poch moment. Applaus. Echt een applaus. Applaus. Echt een applaus. Kun je ook die meneer? Dat is net mijn bedoeling. Oh nee! Oh wacht, ik keek in mascara op. Ik dacht ik heb mascara op die, maar dat wie is aan? Dat was niet zo. Kijk, sure. Appearance, thoughts. No one is thinking about pizza. No one is thinking. Als je wil kan ik een smooth coastertje voor je maken. Ja, maar ik heb geen geld. Ik heb geen geld voor een smooth coastertje. Voor het smooth coastertje. Ken je hem wel in een van mijn horenparken laten zien? Maar dan moet hij inladen. Dit ga ik dan echt ooit een keer maken. En die is echt aardig krut. Dat is jammer. Zal ik hem die eens even laten zien? Dat is op zich wel King die inladen. Settings.
Wacht. Ik moet eens even opnieuw. Je is opnieuw erin en dan liet ik je dus mijn parkje die ik een per maandenlien load game. Volgens mij is dat het Oefpark. Want volgens mij is het Oefpark. Volgens mij is het die. Confirm. Volgens mij is dat hem. Volgens mij is dat hem. Ja, Jer. Oh! Het Oefpark. Hij is ontladen. Hij is ontladen. Welkom bij het grootste park wat ik ooit ga maken in dit speeltje. Hij is ontladen nog steeds volgens mij. Hij is nog steeds ontladen. Ja. Oké. Je moet niet liever voor een ander park, hè. Ja, nou, en dan wist ik dan, hè. Dan wist ik dan, hè. Welkom bij de ingang van... welkom to Oef. Ik heb dit park Oefpark genoemd. Dan komt je Sabine wissel. En dan komt in een hele donkere, leuke ruimte. Gewoon is gewoon een binnenlocatie wissel. We hebben een binnenlocatie. Kijk op een toverland als de binnenkomst. Hij is de attracties bin. Dit heb ik helemaal bakken, hè. We helemaal van bin. En dan heb ik hier kies dan een achtbaan in. Ik weet niet hoe het in de Wilde Mouse Coaster. Ik kies van nou boeten, kies 12 attracties dan. En dan kies weer terug. Je game is full. Oh nee. Maar. Ik heb hierin. Maar must even zien hoe groot deze. Ja, ik wist er van de 10 besteed. Ja. Was net met waardje. Dit is wel grappig. Hier heb ik een heel platform maken hier. Dat je bovenop 2 attracties zitten. Maar wat heb ik echt nog eens zien? Dat je binnen een attractie zit. Hoe leuk is dat? Wil je mijn dark ride weten? Wacht, volgens mij heb ik een dark ride hierin. Volgens mij heb ik een dark ride hierin. Volgens mij. Volgens mij heb ik een dark ride. Maar dat weet ik net zeker. Ik moet gaan. Doei Milan. Ik wil mijn dark ride laten zien. Heb je nou een dark ride in? Oh nee, dan wil je nog een hoorn. Die hier ik een dark ride in zetten. Hoe is dan die een orenpark laden? Of ben ik nou dom? En ik kijk nog deze. Maar ik kijk nog een oren. En dan heb ik hier een hele dark ride. Wacht, settings. Ik ga eens even ziekie. Park area explanations? Nee, dat bedoel ik net. Dat bedoel ik net. Change to this park will be lost if not saved. Oh, unload park. Confirm. Inloaden. Come to me, please. Nee. Load game. Volgens mij is dat LOL Park. Maar dan pak ik eens even, volgens mij is dat LOL Park. Ja. Ja. Deze heeft bijna dezelfde inrichting, maar een hele gigantische muur. Maar hij is ontladen. Hier heb ik exact veel tijd in besteed. Tje, en hek je Benin. Hek ik weer een dark ride gedeelte, maar het is hier nou echt heel donker. Maar dat maakt niks uit. Dat maakt helemaal niks uit dat het hier nou heel donker is. Tje, hek je bovenop. Ik gewoon dat je bovenop kunnen zitten. En dan hek je bij Benin gewoon dingetjes. Maar, dit is wel leuk. Ik heb een scary toilet. Dat is gewoon een toilet die ik helemaal bouwt. Het was hierin een toilet. Sorry, ik vind dat heel grappig. Dus, en dan is hierin. En dan move, en dan hij is hierin. Hij is een hele dark ride. Welkom to the ride.
Ik heb een hele dark ride maken. Maar hier ik nou eigenlijk net ergens een dark ride binnen maken? Ik heb geen idee. Oh nee, wacht. Ik hier nog een heel ding. Shit, hier ga ik afzetten. Maar dit is een hele dark ride. Dit is echt een hele binnengedeelte. Oh ja, en hierin... Dat is op zich wel grappig. Hierin ga ik een achtbaan zetten. Dit is op zich wel heel grappig om te zien, hè? Maar, ja... Dat heb ik gewoon niet meer vrijheid hier een keer. Dat was nou Ierlien. Meer dan Ierlien zelfs. Meer dan Ierlien. Maar jongens, nou, meer dan Ierlien speelde ik zelf door Roblox. Maar shit, hoe leuk ik dit hier zei hier. Shit, ik is hierheen, hè. Shit, als je beneden is gewoon een achtbaan. Dat is toch leuk? Toch leuk, toch gezellig? Maar jongens. Ik moet je hem heel spietig... Ik heb een hele spietige mededeling voor je. Ik heb echt een hele spietige mededeling voor je. Helaas, jongens. Gaan wij stoppen met deze livestream. Ik hoop dat je hem nog wel heel leuk helemaal hoort bij mij. Ik hoop dat je het heel gezellig voelt bij mij. Ik hoop het. En jongens, doe even een like. Volg, chill. Kom ik in de Discord. Dat is echt heel gezellig. En dan wens ik iedereen een hele fijne vakantie, hek. En voortaan, nou in de vakantie, binnen livestreams net meer op woensdag, maar op vrijdag. Dus volgende week is hij op een vrijdag. Dat is misschien wel heel belangrijk. Maar ja, dat wie hem eigenlijk. Jongens, bedankt voor het zien. Bedankt weer voor het Mardan. Doei doei.